moet gewoon serieus huilen, hè? Ja, ze is kan... helemaal emotioneel gelijk. Ja. Hallo, goedemorgen deze morgen. Het is vrijdag, happy Friday. Het is weer een soort van bijna weekend. Sometimes the world can get so big and crazy too. We gaan vanmiddag bij het kinderdagverblijf kijken. Ja, dat is eigenlijk hetzelfde kinderdagverblijf als waar Jola opgezeten heeft vroeger. Dus ik weet al wat me te wachten staat. Maar Bart die weet dat natuurlijk nog niet, want in die periode ging ik nog niet met Bart. Dus die heeft geen idee. Ik heb vanochtend al een beetje uitgelegd aan wat een kinderdagverblijf precies inhoudt. Maar we gaan dus vanmiddag even voor een rondleiding. Ik ga even een fruithap maken met peer. En banaan en een beetje brood erdoorheen. Ook nog even een appeltje bij. We zijn net eventjes bij de opvang geweest. Ze herkende mij nog. En ik herkende ook alles nog. Het kwam er helemaal boven hoe dat was. Ja, Jax heeft het ook gezien. En Jax is de hele dag een beetje zo... van maar wat ik dus even wilde vertellen is dat Bart, ik en Jax volgens mij ook allemaal heel enthousiast zijn. Hij zat met grote ogen te kijken, ook naar al het speelgoed en de andere kindjes. Eén dag kan ook gewoon. Halve dagen kan ook. Misschien doe ik wel anderhalve dag. Ik denk dat dit heel leuk gaat zijn voor Jax. Ja? En dan heb ik even één dag in de week mijn handen vrij om even vol te proppen met werk. En dan ben ik op de andere dagen veel meer mama dan nu. Moet je kijken, hier was Jola broodjes aan het bakken. Leuk hè? Leuk hè? Kijk eens, een beetje moeilijk. Nee, dat is Disna. Dat ben ik. Dat is toch niet normaal hoe erg wij op elkaar lijken. Wow, dat mondje, dat neusje. Precies hetzelfde, die hele uitdrukking. Oh, lekker. Kom, dus kusknuffel. Knus. Kusknuffel. Knus. Een kus en een knuffel. Nee. Leg neer. Ik moet eerst dit. Hup. Oh, dus dat is belangrijker dan een knus. Ja Bart, dat is veel belangrijker. Geef me een knus. Voor drie dubbeltjes. Hier. De overleefde is een kus. Ik was dus vandaag bezig met die video over vriendinnen. Ik zeg dus hier dat ik in Portugal ben gaan wonen. En dan zeg ik, ik zou wel terug willen, maar absoluut niet naar Jeugdland. Dat was een wijk waar ik toen in woonde. En in die wijk werd ik heel erg gepest. Dus dan zou ik bijvoorbeeld bij mama moeten gaan wonen. Nu weet ik dat ik, als ik daar ben, dat ik voor mezelf moet gaan zorgen. Want dat doet papa niet. Heftig, vind ik zelf, als ik het zo teruglees. Terwijl nu inmiddels weet ik dat ik hier heel sterk van ben geworden. Maar als ik het zo teruglees, denk ik wel, wow, dat was best heftig. En wat, hoe ik stewardess schreef, is ook heel erg heftig. Het is een wonder dat ik het ooit ben geworden. Little kleine. Wie vindt nog meer dat hij een sexy stem heeft? Gemaakt. Kan. Ik hou ervan. Dit is de nieuwe hoes die ik op de Max Koosje heb gedaan van Ukje. The Jungle. Heel leuk. Oké, hallo allemaal. We gaan even naar het winkelcentrum. Want we hebben even wat dingetjes nodig. Zoals een lampionlichtje. Natuurlijk, het is bijna Sint Maarten. Voor Jola. Jola die gaat trouwens lopen met een vriendinnetje. Gezellig, morgen. Het komt helaas niet in de vlog. Het komt niet in de vlog, nee. Dat is mijn vader. Hoor je dat? Ja. Ik heb de laatste tijd weer vaker van die fases dat ik de muziek van mijn vader weer lekker vind om naar te luisteren.
Het blijft toch bizar om te luisteren naar een stem van iemand die er niet meer is. Maar het geeft een heel fijn, vertrouwd gevoel of zo. Ik was natuurlijk zwanger. En als je zwanger bent, dan is je sterk, kan je sterkte anders zijn. Dus toen heb ik heel lang mijn ogen niet gemeten. Dus ik ga nu mijn ogen even opnieuw laten meten bij Specsavers. En dan ga ik kijken of mijn sterkte nog hetzelfde is. Of dat die veranderd is. En dan ga ik daar mijn bril weer op aanpassen. Dus dan worden de juiste glazen er weer ingezet. Even een polletje. Welke is mooier? Deze? Of deze? Ik kan niet kiezen. Ja. Ja, schattig. Zo schattig. Nou, mijn ogen zijn nog precies hetzelfde als voor de zwangerschap. Dus er is niks veranderd. Top, want dan kan ik gewoon mijn oude brillen nog op. En de nieuwe, die ga ik dan binnenkort bestellen. Maar ik heb nog geen keuze kunnen maken, dus help mij erbij. Oké, tijd om te kijken voor Jol. Cool Cat, it is. Ah, deze is ook leuk. Ben ik hier te oud voor? Ik vind dit namelijk gewoon leuk nog steeds. Ik laat Jola gewoon even zelf rondkijken, maar deze vind ik wel heel erg leuk voor haar. Voorkant wel leer, achterkant niet. Achterkant niet, voorkant wel. Achterkant niet, voorkant wel. Laat zien. En we hebben dus twee broeken nu en dat we weer twinning zijn. Want ik heb mijne ook gevonden. Zij heeft ook zo'n leerde broek. En ja. Een natuurbroek. Ja, we hebben een natuurbroek. We hebben deze flared broekjes gevonden. Grappig. Is er eentje heel erg blij? Ja. We zijn even bij de Action geweest. En altijd als ik bij de Action ben, dan koop mijn lievelingssnoep. Trek erop. Oh. Jola heeft sokken gekregen van mij. Nou, je wilt niet weten. Heel dik. Super lekker. Ik heb dus deze lakbroek gekocht. Jola heeft ook een lakbroek, maar dan aan de voorkant lak en de achterkant niet. En we hebben deze twee hele vette flared broeken. Twinning is winning. En deze broek met vier knopen. Broek voor Jola. Wilde ze heel graag. En een shirtje. Ja. Nou, we zijn dus even onderweg om te gaan laden. En daarna gaan we even boodschappen inslaan. Checksje bij ons. Pakketje weggebracht. Haast te rennen, vliegen, vallen, doorgaan weer en weer opstaan. Het is dagje vandaag op de zaterdag. Wanneer nou, het is al snel hectisch verwoord. Nou, misschien weten jullie nog dat ik ongeveer een uur geleden deze kocht. Maar Bart heeft ook heel veel gegeten. Ik heb er nu drie op. Van de 20 en er zijn er nog Jola twee. Jola heeft er ook zeker twee op. Dat vind je echt lekker. Nou, dat krijg je niet meer. Ik eet gewoon om jou te behoeden dat jij nog meer binnenkrijgt. Dames en heren, weten jullie wat voor kleur je hiervan gaat schuiten? Geen groen lijkt. Deze kleur. Dies gaat even kijken op Dies googelt even naar hondjes. En ze ziet gelijk een hondje dat op Dexy lijkt. Oh. En ze moet gewoon serieus huilen, hè? Ze is helemaal emotioneel gelijk. Het eerste beste hondje wat ze op internet vindt. Nee, er stond een heel verhaal bij, Bart. Dat hij nog nooit in een huis heeft gewoond. Ja, het is heel zielig, schat. Maar daar zijn er tig van natuurlijk. Moeten ook wel kan bij honden ja, kan bij kinderen nee. Oh, ik kan niet bij kinderen. Ik hoop dat iemand anders wel dit hondje heel leuk vindt. Ja, nee. En geen kinderen heeft, want dit lijkt zo erg op Dexy en hij is zo lief. En dan moet je kijken op dierenasiel.nu en hij heet Bach. Hij is zo lief, mensen. Kijk nou. Dit is toch het allermooiste kerstgedachte ooit, dat je zo'n hondje hebt voor de feestdagen bij je. Het is wel heel mooi. Alleen het is wel de eerste die je ziet. Ja, we gaan nu verder kijken. Leuke lichtjes allemaal. Ja. Gezellig. Ja, gezellig hè. Is het er dan toch van? Ja.
Leuk hè? Hij is heel erg met zijn neusje aan het lachen vandaag. Ja, zo, helemaal hè? Zo, ja. Helemaal rimpeltjes in zijn neusje. We weten niet of dit nou Anthony Hopkins is of Rutger Hauer. Wat denken jullie? Een mooie bioscoop hier. We hadden altijd een Pathépas. Bart heeft die nog steeds. Maar ik heb geen bioscooppas meer. Maar ik zit er nu dus aan te denken om een... View. Ik kan het steeds niet uitspreken. View. Een viewpas te nemen. Zit ik aan te denken. Dat is ook wel dichterbij en makkelijker met laag. Knoflooksaus. Oh jongens. Ja, we gaan vegetarische shawarma eten vanavond. Lekker, lekker. En ons lieve aapje slaapt. Oh, schatje. Oh, wie kent dit? Dit is zo lekker. Oh. Echt, er zit helemaal meer, bijna niks in, hè? Maar goed, voor jou. Oké, dus dan doen we chocolade binnen. Dus dat mogelijk, ging snel. Ja, dat vast. Jax vindt er wat van dat we wijn kopen. Huh? Ik weet het, ik moet het eigenlijk niet zeggen. Niet goed om te zeggen. Ik moet omdenken, maar ik heb zo'n dag dat ik echt dikke koppijn heb. En dat ik echt uren bezig ben met dingen zoeken. Omdat ik gewoon te chaotisch ben om dingen goed te bewaren. Ik ga straks een gezichtsbehandeling tegemoet en ik heb geen statief die ik kan gebruiken. Want ik ben dit kleine opzetstukje kwijt. Ik ben al mijn camera-spullen aan het uitzoeken, maar ik kan het maar niet vinden. Wat ik dus vandaag ga doen, dat gaan jullie allemaal zien in één samengevatte extra video, dus wel ook in deze vlog zien jullie natuurlijk wat er gaat gebeuren, want ik neem jullie gewoon mee in mijn dagelijkse ding. Maar echt de voorbeelden, tussendoorbeelden, hoe ik het ervaar, wat er precies gebeurt met mijn gezicht, dat ga ik allemaal samenvatten in één video. En dan kunnen degenen die daar geïnteresseerd in zijn, dat allemaal terugvinden in die video. Het gaat wat langer duren voordat die online komt, omdat ik natuurlijk en het voorbeeld wil hebben en het nabeeld. En volgens mij duurt het genezen ongeveer 2 weken bij elkaar. Dus die video maken duurt ook 2 weken. En dan nog editen. Dus ja, dan duurt het nog even voordat die online komt. Maar in de vlogs kun je dus wel alvast zien wat ik aan het doen ben. En dat is een CO2 behandeling. Dat schijnt best een goede behandeling te zijn voor mij. Omdat ik best wel wat pigmentvlekken heb hier en daar. Ik ga even in het volle licht staan. Hoi, het gaat gebeuren. Nu krijg je dus ook een beetje het gezicht te zien van hoe ik me voel. Nou, ik heb dus wel hier plekken. Van de zomer heb ik het ook in de vlogs laten zien. Tot mijn verbazing zie ik iets. Zie jij het ook aan mijn gezicht? Oh mijn god, een snor, een baard. Dus dan zie je het meer wanneer ik in de zon ben geweest. Nu is het natuurlijk winter, dus nu is het ook de perfecte timing om zo'n behandeling te doen. Even de slaapkamer opgeruimd en bedje verschoond. Oh, helemaal niet zo verkeerd eigenlijk om gewoon even een paar dagen rust te pakken. In hoeverre het lukt natuurlijk. Niet gevlogd onderweg, dat was niet heel verantwoord met die regen. Maar ik ben in Oud-Zuid. Nu is de volgende uitdaging alleen nog even een plekje zoeken. There we are. Op hoop van zegen dat we er zo uit gaan zien. Ja, dit mag even niet in de verdoving alvast. Ja, klaar. Zeker weten. Ja. Niks gemist. Nee. Oké, dankjewel. Ja. Ik ben nu bij Babak van Kliniek 63. Hey. En zijn assistent Sherry. Ik ben al een beetje raar aan het praten. Hij gaat even wat vertellen over het apparaat. Ik krijg nu medium lichte behandeling. Omdat je de relatief weinig tijd hebt. Dus dat ik nog een tijdje denk, ik heb het langer 10 dagen. Dus dat ik er nu wat af. En dit kun je op natuurverband doen. Of moet ik je even doen? Ja, dat is het gebiedje. Kijk, je kunt het rondje ook groter maken. En dan moet je eerst even naar standby. Kijk, heb je een groot rondje. Een groter rondje. Kleine rondje. Je kunt hem zelfs buiten het midden sturen. Dus. Ja. Het was echt alsof je, ik weet niet, maar alsof je een tatoeage laat zetten eigenlijk. Weet je dat? Alleen het is heel snel gebeurd. Sorry, het ging heel snel. Ja, en omdat het ook zo snel gebeurd is. Super. Kom ja,
omdat het ook zo snel gebeurd is, kan je er wel even doorheen of zo. Alleen die geur, jongens. Het is gewoon burning. Al mijn haartjes zijn weggebrand. De plek zijn jongens echt volgens mij de best bekeken in de wereld, hè? Ja, ik zei net ook al dat ja? Ik heb gezien dat het hier best bekeken in de onze Plexer video is over de 300k gegaan. Ja. En iedereen in de wereld, ik krijg mensen uit Frankrijk, ik krijg mensen uit Duitsland, België. Ik krijg allemaal mailtjes. Allemaal mensen echt die normaal doen bij mij, want ze zijn jammer. Zo, ik ben alweer thuis. Even een lichtje erbij. Ik moest natuurlijk zelf rijden, want deze man hier, die moest bij de kindjes blijven. Uiteraard. Maar dat ging heel erg goed eigenlijk, het rijden. Het voelt op dit moment alsof ik zo'n self-heating masker op heb. Maar dan een pijnlijke. Dit is een strakke huid en dit is een oudere, minder strakke huid. Nee, niet zo doen, Bart. Nee. Wat doen? Zo de jacks de hele tijd. Dat ga ik nu niet doen. Niet deze voor je, bam. Jola, die heb ik net nog even wat rustig gezegd. Die zei, mam, komt het wel goed met je? Zij is er nu al. Dat is nog niet eens op z'n ergst. Moet je opletten af 2 dagen. Ze zegt, wat doe je? Wat wil je dan? Ik ga dat mooi doen, zegt ze. Heel goed, Jo. Ruik je ook? Ja. Brand? Ja. Verbrande huid? Ja. Wat ik ook had met mijn ogen lezen? Ja. Alleen dan over je hele gezicht? Ja. Plexer was ook, toch? Weet je dat nog? Ja, oh, dat rook ik ook. Dat stond erbij. Ja. Oh. Ja, dat ruiken, dat is echt... Oh, dat ruiken, dat is ook wel een dingetje, ja. Ja, maar goed, hè, daarover allemaal meer in die video. Dankjewel voor het kijken naar deze weekendvlog. Ik hoop dat je maandag weer kijkt naar een nieuwe, want dan ben ik wel weer gewoon hier met dit gezicht. Misschien wil Bart wat meer de vlogs overnemen de komende week. Daar ben ik niet heel goed in, maar ik zal een beetje speciaal voor jou Oké. Omdat jij reflecterend bent. Niet vergeten te abonneren, het is gratis. Ciao. Pop. Joy.